De wedstrijd waard stil aan. Er kwam samen een pizza-courier het veld op. En het spul dat wie stream in. En toch nam Heerenveen uiteindelijk de punten mee naar huis. En bij Cambuur wie na ouderin elke niet poer op skizochter Jochem Kamphuis. Hij joeg 4 in de blessuretijd een strafskop aan FC Twente. We trokken de Ljouwen dus mooi 0-1 verleren. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Die gaat ook iets. Goeie redding. Die krijgt een pegel. Bam. Joehoehoe. Ellet, als Keulen die bal echt van de line. En dat is maar goed, want ons wie die bal erin draait. Bam. Weer een omhaal. Rocht op het lichaamsis van Andries Noppen. Het is echt een wonder dat het nog net 1-0 is voor FC Volendam. Scott. En de keeper pakt hem met 2 instanties. Joehoehoe. Dat inderdaad, ik dacht, je muur er nog vrij, die erin, ja. Sam Steins dit er wel heel vrij. Scott, en de keeper pakt hem met 2 instanties. Joehoehoe. Komt hier de 2 Mats Keulert helpt er nu in de 4 hoeken. En dan is het Mats Keulert bij de 2. Ja, hij houdt de penalty. Oh man. De dying seconds van de wedstrijd. Het is 0-0 bij Cambuur Twente. Maar het wordt 1-0 voor Twente. Jair. Nou, gefeliciteerd, zou ik zeggen. In het 6e metergebied. Laat die bal in één keer bij Sarsa van de Delhi. Draait Amitsar. Wedstrijd op slot. Ja, en ze zitten er weer klaar voor. Geert van Thun, Andor Faber en Roel de Vries. Welkom, heren. En laten we het doorzetten maar een plechtig moment, heren. Want het is voor het eerst dat Andor er weer bij is. Zoent dat wij mokken hebben. Gaan wij mokken? Wij hebben mokken. Oh, dat weet je net van. Het is een limited edition. Maar Dit is het moment dat ik lang naar u tjoen ha. Alsjeblieft. En ik ben blij dat ik hem eindelijk kreeg. Dank u wel. Mag je hem horen? Dank je wel. Hoe voel je je nou? Wees er voorzichtig mooi. Ja, wees er voorzichtig mooi. Jongens, ik heb voor elke niet een stelling. Zo. Oh. Ja, want dat blijkt en dat dan heb je de harker en ik beet, hè? Oh, en dan ja. kunnen we er misschien later weer omkomen. Pak ze mee, Arjen. Ja, toch? Geert, stelling voor jou. Ja. Sipke Hulshof, dat moet de nieuwe trainer van Cambuur worden. Volmondig 100% ja. Oh, ja, oké. Roelof, Rami El Hash verdient een basisplak bij SC Heerenveen. Ja. Ik een ja. Andor. Ik moet je mij grutte zwargen hoe Cambuur. Nee. Nee! Dit kind toch net? Nou gebeuren kind hier toch- dingen. Optimistisch, Ik zoek er maar eens maar beginnen, Andor. Geen Grutteswagen. Wel zwagen, maar geen Grutteswagen. Oh nee? Ja, Wolfswagen. Ja, wel zwagen. Ja, want hier Cambuur een punt voor Dovies bij die wedstrijd. Ja, ik bij de andere weer direct. Ja, we hebben maar 12 jongen. Ik het commentaar niet, maar Hier Cambuur een punt ja, verdienen. absoluut. Want die het eigenlijk, als je het nou eens op een keeper beschouwt, dan weer het best het weer meer spannend als vrij. Dat weer het. Maar dan weer ik amper kansen voor beide ploegen. En de mooiste kans wie eigenlijk in de eerste minuut voor Cambuur, die hier erin hadden. En ja, verder Van de binnen wel Water. wat. Ja, binnen er wel wat dreigende situaties leren hier en daar voor. Maar nee, Cambuur hier absoluut een punt verzinnen. Ja, en bist ook die een grutste ergernis hoe skiezochter Kamphuis. Wist die al wat kwiet? Kamphuis. Kamphuis? Ja. Kamphuis, wie van je bed. Kamphuis. Lullo. Lul. Debiteur en crediteur. Nee, jawel. Ik lees dat dan eigenlijk wel weer vrij snel naast Fidel. Ja. Zie, ik heb altijd zo, ik wil net bij Cambuur op welke voetbalorganisatie in Nederland ik werk je. Want jouw arbeidsvreugde wordt bepaald door het alle mensen die op het veld alle net goed presteren. En dan kom je man die is op je werk en de hele boel in zagrijnig zit dat er bij elkaar nou op het Cambuurplein. Ja, dat zou ik net kennen. Dus ik ben blij dat ik het een beetje van de zijkant Ja. beschouw. Aan de andere kant, ze hebben echt net verlend toch Kamphuis. Maar ze hebben gewoon verlend omdat de onval van Cambuur van KKD-niveau is. Ja, dat speelt het mij. Ja. En ze had net verlend door de skiertzuchter. Want de skiertzuchter had dien wat hij dwam moest. En dat is een penalty tak kennen. Ja, het is een regel. En we kunnen hetzelfde gesprek horen wat we hier naar RKC. Want het wie een identieke situatie doen. Maar Jamie Jacobs die toch van 12 meter het Cinnamonsketten krijgt. Ja, het binnen een keer de regels. En de skiertzuchter had nevens de regels handelen. Het is wel een enorme kutregel. Ja, maar Ja, goed, dat daar hebben we is het al in Roerien. Nou, daar ben ik het al in. dat Maar is ja, het. dus- Maar Arjen had het punt, hè? Want wat hebben we scoord 8 keer? Nou ja, in totaal al heel vaak. Alle spitsen van Cambuur hebben net een doelpunt maken. Nee. Alleen Drie- Van der Water. Boeren- heeft een Alleen het doelpunt van de maken. water, dat doelpunt zijn PSV, die was trouwens ook wel fantastisch. Maar jongen, het is een dramatische situatie voorin bij Cambuur. Er moet echt wat gebeuren, dat is zo net. Nee. De titel van Sambisa, toch? Waarom krijgt hij zo weinig minuten? Ja, Valt het nou te al aardig in? ja nou, Just er net jongen van hem. juist er net Ja, weer heel kwaad. Maar nou, je hebt het de vorige week ook gehoord. En ik hoor het altijd goed te beginnen. Maar je mist echt creativiteit van achteruit. En dan kun je die onvallers ook meer onder het werk zetten.
En dan kan Ulrikes misschien eens een bal krijgen. We missen hem al, hè? Nou ja, precies. Goed, het wordt hier voor een onderwerp, jongens. Roelof, dat is gisteren natuurlijk een krankzinnige joenbelibben. Een wedstrijd vanwege een hoosbui in Jelloeren Stillijn. Frans-Duits stie op de middenstip. Er kwam een pizza-courier samen in één keer het veld op. Arjen, ik zal je vertellen, ik ben Dramatisch nog voetbal. steeds zagrijnig van deze trio. Ik Dat is chagrijnig. ben helemaal klaar met dat PVV waar op Volendam. Wat een ellende daar. PVV-dwarp. Ja, nou dat is toch... Maar ik wil even schetsen hoe ik daar kom. Ja. Ik in de Volendam. Ja, vertel eens even. Ik Weer een ga echt facet. zien We gaan heel in Volendam uit. Ja. Ik denk, de wedstrijd begint 8 uur, ik kom daar Tiro 6 en dan kom ik er aan. Ik ging nog niet horen. Ik ging eerst naar de perstribune, want dan wil ik altijd even spulkleer hebben. Dan weet ik even dat ik verbinding heb. Dan denk ik, ik kom op die perstribune daar. Ik zit gewoon achter de konnenvlag. Ze is gewoon helemaal in de hoek. Nou, dit heb ik nog nooit meemaken in het betellen voetbal. Dat je op zo'n positie zit. Dat je gewoon de oren konnenvlaggen net zien kennen. Dus als er daar een konnennaam wordt, toch Keulert of wie dan ik. Dan koe ik net zien dat dat Keulert weer. En ik zie een collega van de Hoe is het? Jij is gewoon in een fitbox, lekker op een plush. Bitterballetje. Bitterballetje erbij. Ik maak niet 30 hier, maar ik werk hier nou ook al haast 20 hier bij de Omroep. Vroeger dan zie je op de middenlijnen, op de pastribune. Nou, dat gebeurt net meer. Die plakken worden vaak verkocht. Snap ik wel, dat levert yield op van een Maar club. Jereveen en Dus Cambuur als zitten keuze- gewoon op een middenlijn. Bij Cambuur is nog altijd op de middenlijnen. Heerenveen En nee, Heerenveen net. Maar zit je nog wel redelijk richting de middenlijnen. Hier zit ongeveer richting... Nou, Achter de dugout. ja. Ja. Verder maar die onklacht. Maar daar zit je dus helemaal in de Net hoek. nuanceren, gewoon erin, Bas. Ja, ik vind het echt de trieste passentribune van heel Nederland. Ik vind het schandalig. En dus Oké. kennen we die collega van Radio 1, dat wie Andy Houtkamp. En die Houtkamp, die heeft ziet de vlokken en de tien, die wie daar van het eerst. En die zei ik van, dit kan echt niet. Ik zie gewoon niks daar. Het weer belachelijk. Dan roep ik naar beneden, ik denk naar de paskeer. Ik denk, nou dan, bij Jervin worden we altijd goed verteerd in. Dan liggen lekkere broodjes, een broodje hakbal van Judy. Ja, maar dat is een uitzondering. Ik hiel zoen, er lagen nog maar koekjes. En ik denk, nou ja, dan hak ik in elk geval een koekje. Maar ik kwam weer om. Henk-Jan Dijks, weer collega-fotograaf. Alle heb ik geen koekjes, koekjes op. Nee, Dus koekjes ik op. denk, nou dan even zien of we nog ergens een warm hapje krijgen. Dus doe een pizza bestellen. Moest ik treien, daar kom ik nog op. Moest ik treien stewards uitzoeken om ergens naar dat te gaan. Nou, dat kwam ik dan uiteindelijk. Dan had ik dan een broodje bal eten. En toen begon die wedstrijd. Slecht, je hè? toch? Slecht, hè? Het wie echt samen die eerste helte. Het wie echt net op on te gluren. Het wie een 4 de slechtste eerste 44 minuten van Heerenveen dit seizoen. Dat vond Kees van Wonderen. Vond dat trouwens ik. Och, wat was die slecht. Ja, echt hè? Die was echt heel slecht. Dat hier ik dus. Dus ik kan Tilo Seizen, kom ik in dat stadion. een kutkeeper Tot- hebben we. Ja, dat is toch ook een kutkeeper. Tot de rust. Hier, ik zei iets, wat doe ik hier? Wat heb ik een zwaar leven? Ik vond het echt geen zak om. Oh, die moest nooit vervallen in zelfmedelijdsmaat. Nee, dat vind ik ook Een niet. beetje overdrijven, Nee. mooi. Maar toen kwam die tweede helft, toen kwam ik nog die pizza bezorgen op het veld. Ik denk, nou ja, Ja, maar hoe is het? Arjen de Boer gaat hier 100% grap over maken. Heb je iets voorbereid? Ja. Over die pizza courier? Leo Driesen zei bij ESPN 2 keer half om en een broodje tartaar. Dankjewel, bezorgen bij de achterdeur graag. En door. Ja, nou, dat wie wel mooi. Ik dacht, dat wie wel apart. Maar die tweede helft, wie wel heel goed. En toen fleur ik weer op. Want toen weer Ja. echt goed voetbal, die tweede helft. Mats Keulert had ik Toen van wie het zelfs genoten. medelijden, ik werd een beetje verdrongen. Toen hier ik weer wat minder zelf medelijden. En PVV toen heb had ik eigenlijk helemaal net meer jet in het relaas. Nee, want PVV, want nou... Nee, ja, het is gewoon erg. Van dan de stemmen zijn heel zo op PV. Oh, de stem. Oh, oké. Oh, zo. Oh, Ja, ja. zo. En Oké. is die Frans-Duits op een middenstip? Is die op een misstip? Dat Dat wie wie je alles mag van mij. En dat is mooi, want dat is de goaltune van Jervin. Er zit een heel verhaal achter. Heb ik dat verhaal al verteld hier in het Nou, dat We doe ik zijn al net. 4 minuten ontwikkeld. Dus Precies. leven Wat nog vind jij het hichtepunt? De goal van Mats Keulert. Buitenkantje links, wie het leuk. Die twijnen, dat wie wel echt mooi. Sowieso Keulert, man van de wedstrijd, die Blurmegeen aan de linkerkant. Dus dat vond ik echt wel fijn om naar te zien. En het waren de voetballers in Maar dan is het natuurlijk de vraag van Keulen. Die spelen op nota nog net heel vaak hele goede wedstrijden. Is dit dan een incident of heeft hij nou echt, zeg maar, is dit nou de standaard? Boah, jeetje, glazen bolwerk, dat weet ik net. Maar ik vind iets, hij is net min, hij speelt net min dit seizoen, Keulert. Ja, een beetje vlak. Geen even blesseerd wist ik nog, hè, maar ja, een beetje vlak. Ja. En maakt juist echt het verschil, hier ik het idee. Eerste weer die heel belangrijk, dat klopt. Dat had hij in die zin nog net west. Nee. En heb ik het nou goed begrepen dat het systeem verhoren wordt bij Jervin? Ja, zoals de eerste helft spelen ze 4-3-2 en daarna spelen ze 4-3-3. Ik weet niet dan wel een beetje al hoe ik dat nemen moest, want ik hier meer het idee dat het soort van 4-2-2 of 4-2-1-2-1 weer, ik wist er nog alles op. Maar toen zei Kees van Wonderen, noem maar gewoon 4-3-3. Ik zei oké. Mij Olsen op de rechterkant, mij Van Hooijdonk in de punt en dan mij Amin Sarr van links. Nou ja, Sakist het ongeveer een beetje opschreeuwen. En nou, ik praat het even over Van Wonderen, want hij
hij weer best wel opvallend kritisch in het interview waar ik met hem hier. Maar dus maar eventjes. Nou, na 10,5 wedstrijd, waarbij niet al die 10 wedstrijden slecht waren. Hè, er zijn echt wel wedstrijden geweest waarbij wij prima voor de dag kwamen. Alleen overal het gevoel, wat er bij mij heerste, hoe wij gespeeld hebben, was nooit echt controle of nooit echt herkenbaar positiespel van jongens die logische dingen aan het doen waren met elkaar. Van de wedstrijd ook maar 4-3-3 beginnen. Ja, als je nou deze wedstrijd gehad hebt, zou het onlogisch zijn om nu om dat anders in te gaan vullen, zeg maar. Dus dan ga je dit weer mee aan de slag. Ja, begreep ik het nou goed? Hij zal nou verder borduren op jouw rijden. Dat jaren we je toch? Heel goed, Ja. man. Ja. Heel Maar goed. Saar aan de linkerkant. Ja. Dat is waar wij ongeveer de hele tarriering voordat Van Hoorn kwam van zijn. Ja, dat maakt ze net wel. Want Saar rendeert het best in de spits. Nou Ja, dat, in een twee-spitsen systeem eigenlijk. In een vrije rol. Nou zie hij natuurlijk de laatste weken vaak op de een joggen en een heel. Hè, een beetje misschien wel de noemen het zien positie. Hij zakt er heel bot in. Ja. Maar hij is op zijn sterkst natuurlijk als hij dicht bij de goal zit van de tegenstander. Hij speelt net als een linksboet spelen. Hij speelt nou ik wat meer als een linksbinnenachtige speler. Hij loopt wat meer naar binnen tas dat Keulen er heen komt. En ik wat meer floreren voor deze wedstrijd. Dus wat dat betreft doen dat wel lekker aan die linkerkant. Voor nou Minsa trouwens echt heel mintje Volendam. Vooral de eerste helft. Man. Wie kijkt alsof hij de nacht ervoor tot jouw 4 of de kroeg in je wedstrijd staat. Wie echt alles sprong van zijn voet. Maar die moet echt nog een schop onder de kont hebben. Ja? Ik kijk wel bij Heerenveen wat mee gesputsen. Ze moeten een beetje achter de broek aan zitten. Het is natuurlijk een fantastische voetballer. Maar Dat is net de cash cow waarvan we toch dat hij wezen zoeken. Nou, dat kan hij echt nog wel worden. Maar hij mag meer scoren gaan. Nou, dan had hij er toevallig nou in je makken. Dus had er nou 2 makken in overwedstrijden. Dus hij mag meer scoren gaan. De Maar laatste doelpunt die op 20 augustus, jongens. Ja, Maar goed, ja, Ulrike is nog helemaal niks. Die had van alles om in. Die had zijn hier er al heel. Ja, Ik denk misschien, hè? Ik denk, jongen. Een nice spits, toch te Nou, stoot. spits, no? Wij zitten eraan, nou, die zijn al nog, hè? Waar komt er nou die catacomben uit? Waar is dat? En ik denk, wie is dat, jongen? Wie is dat? Ik dacht, nou joh, wie is die ongeveer nou dan? Ik denk, Maar- nou, Ja. in het verdorie, man. Nou. Maar wij constateren voor hoopvol, als Ja. wij binnen. Een nice spits. Dit is hem. Wij toch, nou, agressieve uitstraling, weet je wel. Keerlijk Echt zo'n kop. Oost-Europese kop. Wist Ja, wel. we zullen zeggen van, nou gaan we toch die verdedigers, nou gaan we die prupper toch even imponeren, dachten Ja. wij. Maar dat wie dus net. Nee. Nee. Maar nog even weer op Heerenveen. Want als je hem naar Heerenveen zit te zien, want je hem zag ik naar die wedstrijden van Heerenveen. Wat vind je hem dan van het spul van Heerenveen? Oké. Nou, zal ik het dan maar eens eens? Andor. Misschien wat we Kees van Wonderen werd het woordje aan. Ja, Kees van Wonderen. Kees van Wonderen nog even gewoon. Wat vind Kees van Wonderen van deze reacties van Geert van Tunen en Ander Faber? Och, wat was die slecht. Ja, echt hè? Die was echt heel slecht. Dat is heel Wel slecht. een goed punt. Ja, wel een goed punt. Ik vind dat Heerenveen het een leuk elftal en dat komt echt wel goed. En ze pakken trouwens op punten, hè? Ja, nee, Dus wat zeker. mij dat Zoontje vergeven. punten al, hè? Zoontje punten. Ik vreeg me wel al, hoe komt het dat ze voor jou het rijspieling gaan? Verdedigend jongen, want had Keulen het inderdaad de linksback bleef, van Ewijk op rechts. Nou, dat zijn 2 hele onvallers. Ja. Vaak valt. Die ben vaak voort. En voorheen had je daar altijd 3 centrale verdedigers die te staan. Nou dan nog maar 2. En nou zult het wel oors oplost worden. Misschien dat er middenvelder hing je bloot. Maar ja, dat is wel iets waar ze wel om tinken. Het Maar gaat om posities nemen. Ik denk dat is meer variatie in het spel krijgt. Zo'n Keuler, die kent van alles, hè? Ja, dat vind ik echt een mooie multispeler. Hij kan ook linksback, toch? Hij kan linksboeten, Ja. hij kan linkshalf. ik Hij heb kan alles alles. een beetje, maar hij kan niks heel goed. Nou, is nee, het, dat ga je dan wel weer vaak. Een Dat, 1000 dingen doekje van SC Heerenveen. Het is Maar nog wel even, Roelof, want dan zou dus niet correct van Rami Al-Hash. Ja. Die maakt eigenlijk in de basis uit de stoot. Ja, maar Waarom is dat dan? Omdat Oors die in het 4-3-2 systeem, dan staan eigenlijk de beide spitsen een beetje op een eiland. Dus dan kan ik me wel intinken Ja. dat je Rami Al-Hash in de ploeg gaat willen. Maar als je nou alles omzet en je door een fjouwe treien, is het dan ook wel plak voor Rami Al-Hash. het is heel fijn om een speler te hebben die heel goed tussen de linies inspelen kan. Hij rent heel vaak vrij. En als hij dan de bal krijgt, had hij nog de creativiteit onder de bal om er wat mee te dwan. Ik split Kees van Wonderen vreet ik nog even door Rami Al-Hash. En die zei ik van, nou ja, hij is onder de bal heerlijk. Het is een ontzettend goede voetballer. Alleen nog, wij zijn heel erg maar onder de slag om een verzwaring dat hij meer levert dan alleen nog maar op het moment dat hij onder de bal komt. Dus de intensiteit van box-to-box spelen, dat voor mij stoot op Michael Bradley de laatste keer van dat we een speler die daar is het nou een oren-podcast. Ja, dat zei ik bij Omroep Abe. Maar wat- Jim favoriete podcast.
Want die is toch beter, zei je? Die is beter als deze podcast. Favoriet, nou, maar dan is het Moest net precies je zijn. favoriete. Nee, altijd de beste podcast is het net gelijk je favoriete Nee, podcast. Ik kan me wel ooit herinneren dat wij, voor mij wie stond dat voor de eerste keer, wie is mijn podcast van Leo Middelzee leuk. En letterlijk werd ik wat uitnodigen bij Kamataro en zo. Nou jongen, moest dus Arjen de Boer toen eens jaren. Dat wie schandalig, dat wij bij concurrenten in de podcast zitten. Ja, hier Arjen de Boer, grut gelijk om. Precies. dat Daar is hier ik het, een hè? punt. Daar hier ik absoluut een punt. Dat hier die een punt. Ja, daar heb ik gewoon een punt. Maar ja. En waarom Maar- hier ik daar een punt, Geert? Wat schetst mijn verbazing? Dan zit hij zelf bij die concurrent. Ja, dat wie een dat zie je dus soort van, jongens, nou ja, Maar voor waar maat je wij nou in God? Voor welke omroep, voor welke instantie maak je wij een Waarom podcast? telt hij je zo vorstelijk? de omroep. Maar goed, jongens, dit wie meer een vriendendienstje. En Boppen dat, die envelop bij €400, dat hoop ik. Oh. Dus, maar goed. Moet je verdelen aan collega's. Hè? Ja, zeker. Maar dan nog even, we hint Rami Al Hash. Ja. En Ja. ja, toch? Maar Ja, dan even, en maar waarom even naar de waarom naar de basis, jongens. Ja, waarom dat- naar de inhoud. Ja. Want Rami Al Hash, hier net een basisplak bij Johnny Jansen. Hier net een basisplak bij Ode Tobiassen. Had net een basisplak bij Kees van Wonderen. Wij zien het ervoor nog, voor Johnny Jansen. Hier er ook een basisplak. Nee, maar hij maakt Van al die trainers, Ja, die die show het net- even, dat is- maar Johnny Jansen had debuteren litten. Dus daarvoor is hij, toen was hij nog zodanig jong. Hij was 18 toen hij debuteerde. oké, maar Johnny Jansen, Ode Tobiassen, Kees van Wonderen. Bij Ole Tobias spelen die wel geregeld, kregen die wel heel tijd Maar geen vaker basisplak. minuten. Geen maar basisplak. geen basisplak. Nee, Nee, nee. die show het dan net al je verkeerd. Ik zag ik wel dat ik snap de twijfel ik wel. Maar wat Ik- moet er maar zeggen? Dat hij Nee, net zo goed- het, is dat een hij net zo goed begenadigd, het is een begenadigd voetballer. Ja. Alleen nog het probleem met Rami Al Hash is, kist er net van de boon. Kist er Nee, zo. gewoon, hij levert net altijd. Hij is echt een jongen, een beetje wat dromerig op de ronde van de eigen 16 meter. Even in je poorten. Ja, dat gaat dan mis. En dan heeft hij gewoon levensgevaarlijke Nee, situaties. maar dat is het. Daar maakt hij hem wel echt wel niet verbeteren. Maar Maar waarom... ik krijg toch een beetje het Branko van de Bomen gevoel bij Rami Al Hash. Dat vond ik echt toen hij bij Heerenveen ziet, een goede voetballer. Ik dacht, daar mag je in investeren, daar mag je in werkje, hij moet fitter worden. En dat wie bij die van de Bomen en ik. En die speelt het nou daar bij Toulouse, is hij de grote man. Ja. Zal ik je nog wat vertellen? Ik vind Rami Al Hash qua potentie volle beter als Branko van de Bomen. Nou, ik misschien Hij is echt een hele een knappe voetballer voetballer. trouwens, maar- Alleen nog zien contract erin te houden. Ja. Ja, wat gebeurt er nou, Haasen? Ik denk dat hij Haasen voort En ik ben benieuwd, Misschien want wel Roos in de zei, hij maakt in de basis. Waar maakt het dan niet? Ik ben nog net heel warm van Simon Olsen nog eigenlijk. Ja, maar die zit Haasen aan de rechterkant. Ja, dat zoek in. Hè. Maar ja, dat is net een echte rechtsboeten. En Timossi is wel een echte rechtsboeten. Dus ik ben wel benieuwd hoe dat een ontwikkeling gaat. Want als je een echte rechtsboeten ziet, dan is Timossi natuurlijk weer meer een man die... Maar goed, ik weet niet hoe goed die jongen is. Dat kunnen we nog net echt goed, Nee. echt goed beoordelen in. Maar waar trouwens wel onomstreden is, jongens. Andries Noppert, hè. Noppetje. Andries Noppert. Nou, ik weer in de voorselectie van Oranje. Laten we gewoon Ziet me zeggen... Derorien? Nee. Nee. Hij zelf ook net. Maar toen is nog mijn praat, Rolof. Ja. Hij hier er ook een beetje rekken mee. Ja, hij verontschuldigde hem haast van het feit dat hij zei van... Wie er eigenlijk wel van uitgong. Ja. Wie het wel van, dat mag net de andere kant hoe komen. Daar is hij wel heel op mee bezig. Wel grappig om te zien. Maar het is natuurlijk logisch dat als er in dit geval 29 spelers geselecteerd worden en 4 keepers, dat als hij bij die voorselectie ziet, voor mijn jouw keepers, dat hij er nou ook bij ziet. Ja. Ja. Maar een goede keeper. Het kind toch ik net hoor dat hij Mike is. Maar die gaat maar, jongen. Dat kent toch net, hoor. Noppetje gaat mee, hoor. Maar die Sillissen is helemaal in de war, hè? Sillissen. Dat is niet goed, jong. Nee? Net goed in de holle? Dat is niet. Dat is helemaal misgegaan. Ja? Ja, is koekoek. Jij ziet niet Wat? ook. Ja, nou ja, die jongen die Psycholoog doet, in die alles? doet hele rare dingen. Hè? Die skeert balans en een speler die vlakbij hem zit. Wat die justrek weer stiert. Het weer net. Die man is in de war. Die Ik man heb- die heeft last van zijn eigen imago. Die man die denkt dat hij de beste keeper van Nederland is. En dat wil hij dan vooral wel hebben dat wij dat al die bevestigen. Maar hij leidt hem zelf zo'n onmetelijke druk op. En dan komt dus wat Chinwien. En dan is het mis. Wist En dat- nou is het mis. Wist dat Dus- Kees van Wonderen van hem vindt? Nou, Wist dat? nee, geen idee. Och, wat was die slecht. Die was echt heel slecht. Nou, dat klopt niet. Ja, Sillissen. Ja, Sillissen is zeker slecht. Nee, maar Sillissen... En Noppert is beter op het heden. Ik vind Noppert beter dan Sillissen. Ja, dat is natuurlijk... Het lastige is dat het een beetje in die zin opportunistisch bedoeld, omdat Noppert nog net een hele lange fase zo goed was had. Maar sinds het moment dat hij speelde bij de Graafschap, of Go Eagles, en nou bij Heerenveen, hij had je flaten maken, hij pakt punten, hij houdt bedoel ik ballen maar. eruit. Ja. Ga strijden kwartier. Stijn de Volendam ik weer. Het is net normaal hoeveel ballen die eruit had. Ja, hele Maar we gaan knappe ze allemaal bal. weer pakken. Noppert is de Hè? kerstkou van Heerenveen eigenlijk. Ja. Noppert is de nieuwe kerstkou. Ja. Ja. Amin Saad heb je niet meer Hoe de roer. fuck is Amin Sar? Zo is het. Lang leven aan die Jongens, we gaan naar de Ljouwerters. Want de Ljouwerters die hebben De zelfs Ljouwerters. een hele hectische week achter de rug. Vanwege het ophouden van haatrenner Henk de Jong natuurlijk. Vanwege de zoensklachten. Dit was de oude Tongesjek naar boeten gebracht. Maar Jim hebben we misschien wel eens jeder signalen kregen dat het net helemaal goed ging, maar Henk?
Nou ja, Geert wie bij de laatste wedstrijd van Henk vorige Ja. week. Hè. En daar wie ik al iets gebeurd. Ja, er gebeuren wel wat aparte dingen. En ik, daar heeft problemen nog West assist bij Volendam. Ik heb grote problemen met het interview met bij Cambuur. Want dat doet dus nooit de spelerstunnel in de richting van het hertje. Zeg maar. Er komen al die supporters komen er langs. En al die band die het handtekening willen, en supporters die het, in het geval van vorige week, met Vitesse, lul binnen. Ja, En want beginnen- gewoon supporters maatje hadden wel zwargen. Ja, zeker. Daar ben ik Grutte gewoon bij. Die zwaar. maatje Grutte Grutte zwaar. zwargen. En die Utrecht dat op een tamelijk onconventionele manier. Die beginnen wat uit cynisch te klappen en wat opmerkingen. En dan wordt die Paulus een lulk. Dat is geen manier van interviewen. Als dat in radio of televisie interview is, moest het hebben. Dus wij hebben werkelijk een helemaal waardeloos plak om te interviewen bij Cambuur. Dat ze dat eventjes goed opnemen, want het is helemaal niks. Dat moet oors. Dus wat gebeurt er na de wedstrijd van Vitesse? Zei Henk de Jong, maar ik kom daar net. Ik heb daar geen zin in. Moesten we naar de orenkant van de spelerstunnel. En daar is het rustiger. Dat klopt, want daar rent geen publiek meer langs. Maar daar zit ESPN in te pakken. 88 flight cases, 84 kilometer kabel, 6 man eromheen. Klap, klap, bang, bang, bang. Wat een ergernis. Ja, jongens, kom op zeg. Je kunt er gewoon een plakje vinden in het Ja, nee, stadion. dat is, staat even dat skikken, liegt het nergens op. Maar Henk Woert, Henk Woert. Ja. Waarom was dat nou, hè? Ja. Nou goed, ik denk, maar ja, hier kan ik net staan. Dus wat ik doe, ik pak even 3 meter, ging ik op een ronde van het veld staan. Nou, hij is mooi het stadion, redelijk goed lucht. Ik denk, nou, hier maar even. Nou, daar had hij mee wegtoeterd. Want dat woord hij absoluut, nee, moest er wel commenteren. Ik denk, jongen, wat markeert hij? En hier de eigen bovenop een kop staan, om het zo maar even nu te drukken. Ik denk, dat is net goed met die Henk. Het is echt net goed. Nou ja, toen zei ik naar Sinem, nou, wel rusten dan maar. En die zei, nou, ik sliep net. Nou, dan doet hij dat misschien bij nooit naar een wedstrijd. Er zijn wel meer trouwens die dat hebben, want er zit adrenaline nog. Maar toen hield ik wel in de gaten, dit is net goed. En toen kregen we man die het bericht dat hij dus net op een training weer. En toen heb ik hem een bericht gestuurd. Ik zei, In de oren in het bekerduel. in de oren uit Beker, terwijl ze Rijnfoto. Toen heb ik hem een bericht gestuurd. Ik zei, Henk, wat is er aan de hand? Niks voor hem kregen. En toen wist ik eigenlijk ook nog. En toen ging ik teaser naar Harkema's Boys. Het is in Volendam. En daar trof ik een aantal mensen. Waarvan in ieder geval 2 uit de hele nabije omjouwing van Henk. En die zei, het is gebeurd. Hij komt niet meer terug. Dat wie? Tiertje. Teaser. Dus ik zei, Andor, die maakt naar die wedstrijd van Rijnvogels. Dus die zei ik in, Andor, denk erom, dit is wat ik hier en het is weer, ik weet het zeker. Nou, toen dan, vreeg je er maar, hè? Foukeboy bezocht te pakken te krijgen. Die keek net voor de telefoon. Nou ja, toen op een gegeven moment na de wedstrijd stien wij daar nog op het veld van Sportpark De Krom in Katwijk. Naar de interviews. Pascal Bos gaat zien er nog. En de communicatie meewerken van Cambuur. Gerard Bos, collega van de Jouwte Kans, die er ik bij. Die het om Bos gaat zijn. Van nou ja, kist er iets hoe sissen. Desnoods, nou ja, off the record zouden wij dat dan nemen. Maar dat wij dat weten, dat we de rekening mee horen kennen. Nou ja, wie niks van de hoorn en nee, wie grieperig. En nou ja, daar reageren ze net op. Dit wil je op na die wedstrijd. Na die wedstrijd hier op bewazen, Daar ben je wel een waasje. ja. Nou ja, oftewel, Guinea zei er wat over. En nou ja, toen zit het om 12 uur kwam het berichtje. Nou ja, waarvan we wisten dat het komen zou. Ja. Hij hem in de nooit nog weer contact hoor, maar Henk? Nee, ik heb een bericht gestuurd en daar heb ik nou, hoe noemen ze zo'n emotie, zo'n hartje kreeg ik van hem waarom. Dus, Maar Henk communiceert praat met in emoties. emoties, hè? Ja. Het zijn al die Ja. boxjes Ja, en boxjes en hartjes handjes en en hartjes en, vuurwerk. Het is, ja, nou ja, Claire, dat vind ik, dat snap ik ook wel, want die telefoon is voor natuurlijk, dus dat die überhaupt Ja, reageerde. tuurlijk. Ja. Maar ik heb een bericht gestuurd in de zin van, best jongen, denk om diezelf. Die gezondheid is 100 keer belangrijker als strijpen voor Cambuur. Dus hij is een mooi gezin, hij is een leuke vrouw, hij is fijne band. Geniet er maar van. Zo is het. Vond ik een mooi moment, juist voor de wedstrijd, dat die spelers met z'n allen achter die banner maar steken. mooi. En, Ja, weer mooi. en heel dat omdraaien is, maar ja. dat het hele stadion het Schenko, het hele stadion applaudisseren. Dus het wie eigenlijk de tweede week opriegen dat het eerbetoon voor de wedstrijd mooier wie. Als de wedstrijd zelf. Ja. Maar ja, goed, dan wordt er natuurlijk wel weer gespeculeerd over van waar maakt dan de opvolger worden van Henk de Jong. En de naam die het nou wel heel erg roemsjongt, dat is de naam van George Ulte. Ja. Wat vind je hem ervan? Even kwart, logische keus, George Ulte. Nou ja, het is ooit is hij benoemd tot de kroonprins van het Nederlandse trainersgilde. Als dat gebeurt, moet voorzichtig worden. Ja. Prompt ontslag bij Fortuna Sittard. Overigens kreeg hij dat ontslag na de wedstrijd in Cambuur.
Die omkamp nog maar 4 jaar in, dat weet je nog wel. Die grote raketten die daar steeds in de kruising vliegen. 4 keer schieten, 4 keer raak. 4 keer schieten, 4 keer raak. En toen stien we machinaal direct in zo'n persafdeling te interviewen, ESPN, NOS, de hele rimram erbij, kranten. En toen stier er een man die zo onvoorstelbaar ongelukkig weer en het zo ongelooflijk net meer wist. En dat ik ruiterlijk taaljoeg voor de camera's van ESPN, dat ik toch van potverdorie. Even rug dan maar, even kop omheen, vriend. Want dan word je vermoord door die Turkse maffia. Nou, dat laat je niet gebeuren, verdomme. Nee. Wees even een kerel. Maar 2 dagen later weer Hij gebeurd, hè? 2 dagen later weer gebeurd. Ja. Dus ja, En dit wie nog maar de derde speelronde. dat is wat een verwrongen beeld dus wat ik van die man had. Ja. En Nee, ik goed, denk wel dat hij een misschien- goede trainer is. Misschien kunnen we even inbellen van L1. Dat is Falco Kremers van de regionale omroep L1. Dag Falco. Goedemiddag, heren. Goedemiddag. Goedemiddag. Hey, jij kent George Ulte natuurlijk goed. Je hebt veel met hem samengewerkt. Wat is hij voor een trainer? Ja, ik heb hem 2 jaar inderdaad mogen meemaken, wekelijks. En ook in interviews. Ja, hij is een heel netjes, beschaafde, welbespraakte man. En ook wars van arrogantie. Gewoon iemand die je altijd netjes te woord zal staan. Nooit boos weg zal lopen. En ook snapte dat bijvoorbeeld in ons geval de pers een verlengstuk is van de media. Dus als je het hebt over hoe ik met hem samengewerkt heb, dan kan ik daar enkel heel positief over zijn. Ja, en wat is zijn visie? Ja, ik vind vooral het collectief, dat vindt hij heel belangrijk. Wat hij goed kan, denk ik, is een hecht team spelen. Dat hebben we ook vorig jaar gezien. Met spelers uit alle windstreken, van alle niveaus, heeft hij toch een machine moeten maken die Fortuna uiteindelijk in de Eredivisie heeft gehouden. Dat is hem gelukt. En heeft hij echt wel een heel bijzondere prestatie geleverd. Dus het smeden van een team, vind ik, moet je hem absoluut nageven. En ook dat hij goed met druk kan omgaan. Want die zat er toch wel op, zeker het einde van vorig seizoen, de laatste wedstrijden. Dus daar heeft hij het gewoon goed gedaan. Dus dat is een beetje zijn visie. Hij praat heel veel met spelers, heel betrokken man. Probeert vooral ook de grote jongens in de kleedkamer mee te krijgen. En zijn visie is, als ik die mee heb, dan komt de rest vanzelf. Dus iemand die veel praat met spelers. En ja, het teambelang altijd heel hoog in het vaandel heeft staan. Ja. Was jij bij die wedstrijd Fortuna Sittard tegen Cambuur, Falco? Ja, ik stond naast je collega inderdaad in diezelfde mixzone daar. Dat klopt. Ja. En wat vond je van... Stond je erbij toen hij werd geïnterviewd door ESPN en de NOS? Want toen ging hij... Het was een geslagen man en hij wist het allemaal niet meer. Nee, precies. En ja, weet je, en Ulte die irriteerde zich ook al sinds de zomer eigenlijk en toenemende mate aan onder andere transferbeleid bij Fortuna, die toegenomen beweging rond de club, de invloeden inderdaad van bovenaf steeds meer. En dat merkte je eigenlijk vorig seizoen al, maar zeker na die 3 nederlagen, er stond echt inderdaad, wat je zegt, een geslagen man die er even geen verklaring meer voor had. Ja. En hij heeft ook achteraf gezegd dat hij ook... hij heeft geen enkel negatief woord meer gesproken naar Fortuna, echt heel netjes. Maar wel dat hij uiteindelijk opgelucht was dat het voorbij was, voor hem ook. Dus je merkt wel in alles dat het werkte gewoon niet meer. Het was aan 2 kanten uitgewerkt en het was voor beide partijen uiteindelijk, denk ik, verstandig om met elkaar te gaan. Arjen had het net over een visie en toen begon je inderdaad over het team en het collectief. Kun je ook qua voetbalstijl een visie bij hem benoemen? Is hij van 4-3-3? Is hij 5-3-2? Hoe deed hij dat de afgelopen jaren? Ja, denkt hij aanvallend of denkt hij verdedigend? Nou, hij is wel een trainer die echt wel probeert aan te vallen. Zeker wel. Die aanvallend voetbal ook mooi vindt. Hij is ook geïnspireerd door bijvoorbeeld Wiel Curver, die in het verleden gezegd heeft, nou, voetbal is voor het publiek en mensen moet je vermaken. Dus het is wel een trainer die dat idee ook heeft. Heeft van ook Erik ten Hag, echt dat aanvallende voetbal, dat heeft hij wel opgedaan. Qua systeem vind ik dat moeilijk te zeggen, want hij heeft ook nooit gedwongen door heel veel wisselingen bij. Fortuna heeft toch de laatste seizoenen heel veel nieuwe jongens bij de ploeg gekregen, ook in de winterstop bijna een half nieuw elftal erbij. Kortom, dus hij heeft ook gewisseld van 4 man achterin naar 5, heeft hij ook geprobeerd. En hij zei ook tegen mij een keer, nou met 5-3-2 kun je heel aanvallend spelen. Dus hij is wel iemand die aanvallend voetbal predikt, maar een vast systeem heeft hij volgens mij niet. Dat laat hij echt van de kwaliteit van de groep afhangen. Ja, en dan nu de hamvraag eigenlijk, Falco. Is George Ulte, wat jou betreft, de geschikte trainer voor Cambuur? Ja, toch? Ja, nou ja, als ik het moet zeggen, zou ik zeggen ja. Ik bedoel, in een wereld vol ego's en schreeuwers in de trainerswereld vind ik hem toch wel een beetje een verademing op de een of andere manier. En hij heeft een bepaald charme, zeg maar, wat Henk de Jong ook had, maar dan op een heel andere manier. Ik denk Cambuur hij heeft nu straks ook de winterstop aan te bouwen aan het team. Het bouwen, dat kan hij gewoon niet goed als hij maar de tijd krijgt om er iets van te maken. Dus ja, ik zie dat zeker wel zitten. En ik denk ook dat hij daar zelf voor open staat. Dus wat dat betreft zou ik dat zeer serieus nemen, absoluut. Is hij misschien niet wel een klein tikkeltje saai?
Ja, ja goed, daar heb je misschien een punt. Maar van de andere kant kun je ook zeggen van, wat is daar mis mee? Ik bedoel, de voetbalwereld is al gek genoeg. En iemand die gewoon met bescheiden middelen goede prestaties levert, ja, is dat zo slecht? Ik bedoel, we hebben ze bij Fortuna nooit heel erg gevonden dat hij af en toe een tikje saai wordt. Dus ja, ik vind dat niet per se een nadeel, eerlijk gezegd. Zeiden ze over Kees van Wonderen ook. Er waren mensen die dat zeiden over Kees van Wonderen. Ik vind het helemaal niet. Het is inhoudelijk en interessant. Ja. Maar ja, goed, bij Sjors... Nou ja, hij was ooit de kroonprins onder de Nederlandse trainers, hè? Ja, daar moet je altijd mee oppassen, hè? Ja, dat zei ik ook. Dan wordt het gevaarlijk. Ja. Nee, maar goed, hij is wel iemand die op jonge leeftijd de kans heeft gekregen, die de kans gegrepen heeft en waarvan ook, ik noemde eerder al Ten Hag, hij heeft gewoon in interviews aangegeven, nou, ooit zou ik met Sjors Oté weer samen willen werken. Dus is iemand die jaren geleden al die kwaliteiten van hem zag en daar ook in de toekomst wellicht meer weer wil doen. Hij heeft jarenlang nu bij Fortuna 2 seizoenen gewerkt onder hoge druk, dus hij weet wat ook daarbij komt kijken. Dus ja, nogmaals, ik denk dat hij een zeer gerespecteerde trainer is inmiddels in Nederland. Hij staat er goed op. En ik stel het geen gekke optie vinden om hem bij Cambuur langs de lijn te zien, als je het mij vraagt. Goed zo. Nou, dankjewel Falco. Dat is bij deze afgetimmerd. We slaan hem af. Heel goed. Sjors Ulte wordt de nieuwe trainer We gaan hem halen, hoor. van Cambuur. Volgens Falco Kremers van L1. Hoe ver zijn we? Hey, hartstikke bedankt Falco. Graag gedaan. Tot snel. Tot snel. Hoi, Oké. hoi, hoi. Hoe ver zijn ze met hem nou? Hoe is dat al duidelijk? Nee, het is natuurlijk Sinama Jong voor Ja? dat klopt Ja. inderdaad. Hoe concreet het is, dat vind ik nog lastig te zien. Daar hebben we geen berichten over yet. Maar wel dat hij een serieuze optie is. Vind je hem dat het wel een geschikte trainer is? Ja, ik denk het wel. Best wel een aardige voetbal. Ja, ik heb wel een hele redelijke jongen. En volgens mij wie er ooit werkzaam in het speciaal onderwijs. Dus wat dat allemaal belangrijk is. Zo Roelof. Roelof, is dat ook bij de Cambuur? Maar even serieus, ik heb wel eens contact met Mark Diemers uit Witte. Die het onder hem traint en die is ik heel positief over hem. En nou ja, voetballers die mening ha, ik bedoel die shit altijd op trainers, dat mankeert altijd wel om. Als Ian dat zei, nou ja, dat tik ik, dat is wel een positieve recensie voor een trainer. Maar ja, jongens, waar moeten we oorzaken? Nou, laten we wat namen erbij pakken. Roelof had van name dropping, dus name dropping. Kijk op name dropping. Ja, ik neem een naam. Johnny Jansen. Johnny Jansen. Zou ik heel leuk vinden. Maar Maar het net gebeurd. nee, maar het gaat net gebeurd. Maar zou Johnny Jansen een goede trainer wezen voor SC Cambuur? Nou ja, ik zou nog wel graag zien willen hoe goed hij als trainer is. Ja, hij had het bij Jervin net zien litten, net genoeg gepresteerd. Dus ik dien krijgen. Maar is hij nou daadwerkelijk... Is hij meer een jeugdtrainer die jeugd heel goed ontwikkelen kan? Of kan hij als haattrainer ergens ontslag? Ik zou dat wel zien willen. Wat denk Maar je, het is wel Johnny twijfel. Jansen? Het is wel twijfel. Ja, dat weet ik net. Misschien zou hij dat best wel kennen. Ik zal mij daar net een oordeel over onmatig, want dat vind ik altijd een beetje tendentieus. Maar Doos zou dus Sipke Hulshoff. ja, Sipke moet gewoon tussenkomen. Dat is wat mij betreft een kandidaat. Sipke moet tussenkomen. En ik snap wel, dit gebeurt net, want Sipke zit nou in oorlogssegmenten. Hè. Die is Sipke het de wien in de zeilen. het wind in de zeilen. Assistent, bondscoach. weet je, hè? Assistent bondscoach, een Koeman. geweldige tweede man, misschien wel nooiste. Arne Slot zat hier in Ljout, ik werk en hij had er een perfecte baan. Maar ik vind dat Sipke tussenkomen moet. Sipke, wij roepen nou om die, dan moest nou die verantwoordelijkheden nemen. Ja. Dan heeft bij de Kisse Club in Ljout, hij zou de kans krijgen om die te ontwikkelen tot was best. Dan zit die club in Neet, dan komt hij om dat even op te lossen. Dus Doos, zo is het eigenlijk... maakt het Die kamer. Sipke, kom dus. Dan een orennamen nog misschien, Andor? Ik zie het zelf misschien wel te denken on. Had je toch steeds maar... Dat is mooi. Anders had het namen. Ik zit zelf Nee, maar het wordt mij toch. Ja, dat is hartstikke Maar ik zal eerst mijn namen wel even Leuk. droppen. Ja, ja. Even. Ik denk kwarte termijn, ik weet het, maar Cambuur maar ten koste van alles in de Eredivisie blowen. Dat hebben ze echt zijn. Een tussenpauze. Dik advocaat. Ja, Dik advocaat. Dik Ja. advocaat. Dan maar bedje. Ja, joh. Wat? Dan maar bedjes komen. Nou ja, ik zeg, jou die man een ton. En als ze erin blowen, ton. nog een ton. Het is van een monnik in de vergadering, een ton. Ja. Maar jongens, ik ken Wat verzint het de trainer in de Het is kort op Eredivisie? termijn, maar Die met zit die echt een jongen- ton. Die zit meer dan een ton, hè? Ja, maar die... Ja, kijk, 2 ton als ze erin blowen. Ja, nee, maar ja. Ik ken al 3 namen op deze tafel die van 2 al totaal niet realistisch binnen. En dat ben Sipke Hulshoff en Dick Advocaat. Oh, dus jee. we Oké. hebben Nou, maar welke realistische namen komt zo? Hij staat nog een namen. Ja, waarvan ik vind trouwens Sjors Ulte de beste optie, maar de rest het wel aan. ik zeg Fred Grim, die het vrij is. Fred Bal Grim, met nooit meer Cambuur. bellen. Nooit meer bellen. Vind ik Dat echt, is hè? Lieke dat is irreëel, Dat is wel weer. want die komt Jaap er Stam? maar in. Nee, maar nog even een oer. Jaap Stam? Nee, maar Fred Grim. Waarom is Fred Grim net nu is het realistisch? nou. Omdat Fred Grim die weer had.
En die hier thuis zijn om bij Cambuur trainer te worden. En op het allerlaatste moment deed hij hier in Ljouwert al hier zitten, omdat hij zo nodig naar Sparta moest om daar assistent te worden Van advocaat. van advocaat. Nou, dan ben je toch, daar heb je toch niks van, dat is onbetrouwbaar. En dan zie je dat hij onbetrouwbaar. Nooit meer bellen. Nooit weer bellen. Niet doen. Hij is zo natuurlijk qua profiel. Ik denk dat het een goede trainer is. Nee, Hij was qua Shelley, profiel bij RKC, past het, Almere maar- City. Nee, dat Hij had is zelfs zo dat hij ooit weer waarom won naar Cambuur. Ja, dat zei ze al Dus hier. dat past Jaap wel weer Stam? wel. Is ik vrij? Heb ik een link met Cambuur? Maar het hij het dan zo goed in? Nee. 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 Dus net realistisch. Die matje ik net. Nou ja, die is realistischer. Ik denk dat Jaap Stam zelfs wel hier presteert van Cambuur. En dat het Dick Advocaat natuurlijk net. En dat het Sipke op dit stuit ik net. Nee. Sipke die wil best weer omkomen. Alhoewel die oproep van die. Het maakt op mijn indruk. Zo. Dus Ja, misschien hè. Ik doe hem rustig nog een keer. Misschien jongens, dat als je denkt dat het Sipke helpt, dat het hem We op de matten- streek loopt. Maar We matten het naar Sipke hey sturen. jongens, even wachten. Wacht even. Want Ja, nee, doe maar. Ja. Vlienwieken, Ja. toen zie je aan deze tafel Pieter Bos. Pieter Bos. Die weken daarvoor ziet aan deze tafel Andries Noppert. Andries Noppert. Die weken daarvoor hien wij oud-keeper Harm Zijnstra. Harm Zijnstra. Nou, mijn vraag aan Jim. Is het net de heegste tijd om even te bellen met een keeper? toch net weer een keeper. Ik ben wel een beetje klein met de keeper. Ja, echt weer. Jan de Boer. Jan de Boer. Jan de Boer van Grace. Keeper. Wacht even. Goedemiddag. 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 Doelman. De keeper-trainer van VV Sleert. Hè? Oh, ja. Ja, VV Sleert. Dat Wacht zit op even. Ian. Dat zit op Ian. Tuurlijk. Doelman, dat is de doelman van Grace, Benny Isnits. Daar is die twee keer in die eredivisie debuut maken tegen PSV. Gelijk een daverende verrassing voor jou. Hoe stond je zelf weer waarom op die wedstrijd? Nou, ik denk, het was een droomdebuut. Ik heb er wel een dag van tevoren nog over na zitten denken, maar ik heb dit niet kunnen bedenken. Dus ik denk, qua alles, het kon niet beter. Voor mij, denk ik. Ja, want toen is zelf net heel botzenuwachtig, hè, begreep ik. Maar die man wel. Ja, mijn moeder wou ook niet mee naar het stadion. Ik had kaarten geregeld. Ze zei van, nee, ik blijf wel thuis. Dus die heeft voor de tv zitten kijken. En uiteindelijk is er nog een buurvrouw, een vriendin van mijn moeder, met een fles wijn gekomen om het nog een beetje te redden. En mijn zusje en mijn vader waren wel in het stadion, mijn vriendin. Ja, En wat vrienden. maar het was natuurlijk een prachtige wedstrijd om die debuut te maken. Ja, en maar hoe zit het nou, Jan? Want dan bist vierde keeper bij Grace. Nee, derde. Oh, tredde. Dat bist... Ja, Achter Verrips, achter Leeuwenborg, maar Ja. voor Jan Hoekstra. ja, klopt. Maar die ben Ollie blessure? Ja, Verrips is een paar weken geleden geblesseerd geraakt. En Peter raakte woensdag geblesseerd tegen Dordrecht in de rust. Toen heeft hij een debuut al maken. Officieel, toch? Ja. Klopt, ja. Voor de bekertje in Dordrecht. Ja. Ja. En dan komt PSV. En dan weet je, dan komt Gakpo, dan komt Luc de Jong, Xavi Simons. Hoe begint dan onze wedstrijd? Ja, het klinkt heel stoer nu, maar eigenlijk niet heel anders dan normaal. En ik had wel in mijn hoofd dat ik dacht van ja, het is misschien wel beter om tegen PSV debuut te maken dan tegen een RKC of een Cambuur of Go Ahead. Dat je weinig te doen krijgt. Want tegen PSV weet je altijd dat je veel bal op je goal gaat krijgen. Dus als je die eerste paar weet te pakken, dan groei je ook makkelijker in die wedstrijd. En dat En het is een mooie affiche natuurlijk om je debuut te maken. Ja. Maar de stier is ooit in de belangstelling van Bayern München. Ja, klopt. Hoe lang is dat, Lien? Ja, als onder 17 zat ik nog bij Heerenveen toen. Ja, want dan komt ze in de jeugdopleiding bij Heerenveen en toen bellen niet een keer of dat krijgt dan terug via die zaak weer nimmer of zo. Ja, ze hebben me gezien toen in een toernooi. En toen kreeg ik via Heerenveen een brief binnengekomen voor een 4-daagse stage. En zo is het toen gegaan. Maar toen zou dit van, dat wil ik net hinnen. Nou, ik wou wel, maar ik mocht toen niet van Heerenveen. Oh, mocht niet van Heerenveen? Oh. Of waarom net dan? Dus, Ja, ze zeiden van ja, we willen je niet kwijt. En in die week moest ik toen de hele week, was in de vakantie. En toen moest ik de hele week meetrainen met het eerste. Dus toen was er ook geen mogelijkheid om te kunnen gaan. alles is te koop, Jan. Ja, dat is zeker waar. Maar Ja, toch? Dan moeten ze gewoon even wapperen met Duitse marken. Dan is het zo klaar, toch? Ja, dus die kans is toen helaas niet gekomen. Nee. Maar dan ben je volkomen bij Heerenveen, waar we naar Grace staan. Maar hoe is dat zo gegaan eigenlijk? Nou, ik heb toen gewoon de hele jeugd afgemaakt bij Heerenveen. En toen kreeg ik een contract aangeboden om bij de selectie te komen bij Heerenveen. Maar toen er waren wat dingetjes gebeurd waardoor het vertrouwen wat minder was. Ook dat van Bayern München was er een onderdeel van. En toen kwam Bas Rora, toen voormalig keeperstrainer bij Groningen. En daar heb ik al vaak contact mee gehad. En eigenlijk ben ik zo bij Groningen gekomen. Ja, want toen wist Benne in Snits, maar dat Ja. wist opgroeid in Sleert. Ja, Maar dat klinkt net echt, dat klinkt wat Noord-Hollands-achtig. Ja, mijn ouders komen allebei uit Amsterdam.
Dus ja, zo zit dat er een beetje in. Ja, En ik versta wel alles in het Fries, ja. maar ik spreek het niet. Nee. Bas Roorda, die zit nou toch bij PSV? Ja, klopt. Ja. Oh, dat is 1 en 1 is 2. Hey, Mhm. Goed keept je Ja, in PSV. Ja. Als Roorda zit wat dacht je toch van de volgende club, Jan? Ja, ik sta voor alles open. Ja, natuurlijk. Ja. Ja, en nog- ja. we moeten nog even recht zetten, want ik hier Jan van der Moon aan de telefoon. En Jan komt dus uit Sleert. Maar die is dat is nogal onpakt, die Sleert, hè, begreep ik. Ja, ze kon het niet waarderen, want ze zeiden, we zien veel te vaak Snake voorbij komen. Maar je moet gewoon zeggen dat je het sloten komt. Dus Ja. dat moest ik nu even Bij recht zetten. deze is dat, Bij deze is dat wel recht zetten. Jan de Boer van Sleer. Jan de Jan de Boer Boer van van Sleert. Benny Jazeker. Snits, maar dat viert we nou. Daar Ja, kunnen we- hij komt doe- gewoon ja, doe het er niet van aan. Sleert. Maar nog even hoe die wedstrijd, want er heeft echt alles pakt, Jan. Wat wie die allermooiste redding? Ja, ik denk die eerste. Dat was ook niet de eerste, dat was de derde bal, van die kopbal van Til. Ik denk dat was ook de moeilijkste. Oh ja, die van Til, ja, dat was een mooie, Jan. Ja. Ja, dus dat is lekker. En toen ik die pakte, begon het publiek al meteen mijn naam te zingen. Dus dan groei je ook in die wedstrijd. Dus dat is ook gewoon een heerlijk gevoel. Wat zongen ze? Jan in Oranje? Nee, Boeroe. Dat is mijn bijnaam hier. Boeroe. Ja. Boeroe. Waarom? Ja. Boeroe? Ah, Jan de Boer. Ja, Ja. god. Ja. Dat is zo'n domme vraag. We nemen hem toch niet naar Arjen de Boeroe? Nee, Nou, die snap misschien ik bij wel. Hudde Griep nemen ze een Vossa. Ja, bij Hudde Griep nemen ze mij Vossa. Ja. Arie de Boeroe. Nou, zit er nog een sterk verhaal achter Jan de Boeroe? Ja, Nana Casemiro is ermee begonnen. En zo is het zijn eigen leven gaan leiden. En nu is het ook bij de fans Boeroe. Ja. Leuk verhaal. En hij ouder dan, Jan, want dan is naar de supporters staan en dan wie is het volgens mij een beetje aan het dirigeren, toch? Of net? Megafoon erbij. Megafoon. Ja, Hier het feest. Ik moet zeggen, normaal ben ik niet zo van die dingen. Maar ik werd een beetje die hoek ingeduwd. Maar ja, na natuurlijk zo'n wedstrijd en eigenlijk de steun die ik meteen heb gekregen, dacht ik het misschien wel mooi om wat terug te doen. Ja, en dan heb je natuurlijk komend weekend, dan speel je hem de Chin Emmen. En dat is altijd, Ja. De Hondsrug Derby. alsjeblieft, de Hondsrug Derby. Waar zit er dan bij Grains op doel? Ja, ik heb nog geen idee. Ik hoop dat ik ga spelen, maar ik heb nog geen idee. Is Leeuwenburg weer fit dan? Of hoe liep het dat? Nou, volgens mij is Verrips is de grootste kans dat hij fit is. Maar hoe het precies zit, weet ik nog niet. Oké, Ze zie je bij Cambuur ook nog een keeper volgend seizoen, Jan. Ik weet net... het is geen PSV, Bas Roorda wil ik het er net. Maar zou dat nog wat wezen? Ja, ik heb een aflopend contract. En we gaan kijken wat Groningen wil en wat ik wil. Ik denk dat het ook mooi is voor mij om nu te gaan spelen. En dus ik sta voor alles open. Ja, maar KKD, dat is Cambuur. KKD is daar net te min. Tot nu toe spelen ze nog Eredivisie. En ze hebben een hele goede nieuwe middenvelder. Dus Goed gekouden. Zo, Van Kaam. Alle ballen op Van Kaam. Mediatrainer. Ja. Zo is het. Goed zo. Maar Andries Noppert maakt natuurlijk een transfer naar Manchester United of zo. Nee, dus, Noppert. Ja, Ja, Noppert. waarschijnlijk wel, ja. Naar het WK. Ja, het het WK. WK. Is groot. Dus ja, dan, hè, die Jelly, voordat hij naar Heerenveen kwam, werd hij ik van tweede keeper, van tweede keeper aan de eerste keeper. Nou, ik oud jeugdkeeper bij Heerenveen. Dus juist een parallel. Ja, Jan de Boer speelt over 2 jaar in Oranje en bij Heerenveen. Oh, dat is oud jeugdtrainer van mij, Andries Noppert. Echt waar? oud jeugdtrainer. Ja, Oh, leuk, oud man. keeperstrainer. Ja? Oh, grappig. En wat heeft al geleerd van Andries? Van Andries. Nou, ik heb toevallig, toen ik Voor hoorde voetjes? zaterdag dat ik ging spelen, toen heeft de keeperstrainer Harmen Cuperus tegen mij gezegd, je moet alleen maar beelden van Andries gaan kijken. Dus dat heb ik zaterdagmiddag zitten doen. Maar dank om beelden van Andries Noppert, Hestosa excelleert in PSV. En Harm Ja. Cuperus. Ja. En hij- Ah, mooi man. Nou, Harry Nou, in elk Peres geval, ben je na een jaar ook helemaal klaar mee. Dus wat dat betreft. Maar nog wel even, want hoe doet het eerste van Sleert het, Jan? Die keeper daar, al een heel soort chin? Of, Ja, dat is een hele goeie. Hij heeft ook een hele goede keeperstrainer, maar hij is een hele goede keeper. Hele goede keeper. Mooi Jan. In ieder geval een wedstrijd. Grains PSV, een wedstrijd die stoot net gauw 4 assist. Dank dat je even aan de telefoon komen woedest. Ja, graag gedaan. Oké, dag Jan. En we dag. hopen natuurlijk Jan dan in in Emmen, in de Hondsrug de Derby. Hondsrug Derby. Dat hopen we natuurlijk. Dat hopen we. En dan rood, wit. Rood, wit aan de bal. Dat is Emmen. Hey jongens, we gaan even weer waarom naar Cambuur. Ja. Oh. Ik ging nog hier namen. Nog een naam. Nou, nou maar weg. Ja, echt net haalbaar. Want, Oh. want bezet. Net want realistisch. bezet. Nee, maar dan denk ik Tuchel. nee, Tuchel Die niet. is vrij. Of, Nee, Dick Lukien. Dick Lukien. Ja, die maar dat is dan Keepje. Ja, die was Kepi. Maar die dat houdt op daar bij Emmen. Dat kan het missen. En Dick Lukien vind ik een
prima trainer en een geweldige personality. Die passen zo, no nonsense bij Cambuur. Je net? Ja, ik zou bij Jervin precies hetzelfde wat dat betreft. Als verwonderd door voortgeet. Ik vind Dick Lukien volgens mij een toptrainer. Ja, volgens mij ook. Ja, we beginnen naar Cambuur. Want Cambuur verleerde het weekend van Twente. Toch een benutte strafskop in minuut. Nou, wat wie het? 97. En dat wie Hens, daar wie geen discussie over. Ja, dat zijn de regels en het is wat anders uit. Het zijn regels. Ik vind het een waardeloze regel. Je wordt er helemaal gestoord van. Want waar in godsnaam had je helemaal maar je lijf en leden. Maar toch kon ik wel vernemen dat Bosgaard daar misschien iets oors tocht. Nou, ja, Ja? wel een beetje. Hier is toch het idee dat hij Wel een beetje. lulk weer. Nou, ik hier toch... Hij zit net echt lekker in zijn vel. Het is wel een typische assistent-trainer. Nou ja, hij maakt hem heel bot lelijk. En dan praat naar ouder in mij en Bosgaard. Ja. En mooi skietsdochter. Ja. Kamphuis. Maar Jochem. Nou, even jaren, even mooi. naar Kamphuis en Bosgaard. Ja, komt-ie. Ja, voor mij was het beeld duidelijk. Ik kwam bij het scherm en ik zag gelijk dat de arm uit het lichaam was. En de richtlijnen zijn wat dat betreft zijn gewoon heel duidelijk. Hoe vervelend dat is, want ik snap echt wel dat in de laatste minuut zo'n beslissing en dan het winnende doelpunt, dat het gewoon ontzettend zuur is. Maar ja, wat ik zei, de richtlijnen zijn duidelijk in wat dat betreft. Dus ja, we kunnen niet anders. Doken Smit zegt van ik houd de arm tegen mijn lichaam. Zag u dat anders? Nou, dat zei ik gelijk al tegen hem. Op het moment dat je arm tegen je lichaam houdt, dan is er niks aan de hand. Dan was er ook niks aan de hand geweest. Alleen zijn arm is duidelijk uit het lichaam. En dat kan iedereen ook op de beelden zien. En ja, op het moment dat hij uit het lichaam is, dan is het dus een strafschop. De hand was niet op het lichaam, zoals Doken zegt, maar die was buiten het lichaam. Dus een terechte penalty, zegt de scheidsrechter. Wat vind jij? Dat zijn zijn echte woorden. Vertaal het bijna letterlijk. Dan mag hij ook nog een specsavers toe, volgens mij. Als je ziet zijn elleboog... Kijk, wat is de definitie arm langs het lichaam? Als jij je elleboog tegen je lichaam hebt, wat wil je met de rest van je arm doen? Ja, zeg het maar. Als dat zijn uitleg is, dan... Dit is wat hij zegt. Ja, nou ja, dan ben ik echt achterlijk. Nou, Ja, dan is hij dus achterlijk, toch jongens? zich, Want ook zou je dus van, het is zelfkennis. Hens. Ja. Dus eigenlijk zou je het van, Pascal Bosgaard is achterlijk. Dat zei hij zelf eigenlijk. Ja, dat zou ik net Ja, zeggen. maar hij draait een fot, maar uiteindelijk kijkt hij op deze hoorn. Ja, op zijn rechter. Op zijn Binnen een rechterhoorn. podcast, hè? Dan mag je het vertellen. Ja, sorry. Rechterhand die een lietsbietje uitstutsen is. Ja, oké, sorry. Waar zijn buik hing het. En dat wie Hens. En dat is Hens, ja. Ja. Ik vond Bosgaard naar de wedstrijd, dan zit hij daar in de middencirkel bij die skiertzochten. Dan moet Martijn Bartel hem daar voortheljen. die Bato heel goed trouwens. Dat die Bartel heel goed. En ik vind, nou ja, blijkbaar het Bosgaard nog net heel in de gaten dat hij haartrainer is nou. En dat hij dus hem extra gedragen had. Vond ik al net zo chic. En Savine nog wel volle meer, want... Ja, ik vond het gewoon een beetje beskamsem toen ik juist het Cambuur stadion Roen Twente-spelers die het uitskolden worden toch Cambuur-fans. Want ja, die Twente-spelers worden echt interviewd. Die staan dus in die gracht te interviewen, naast de spelerstunnel. Ja. Daar staan verschillende media nog te interviewen. Maar En op die haartribune hing je meestal oer de reling en en spelers uit de vlokken. Ja, en die hingen er wat aan het bier en te roppen en te razen. En wat in hemelsnaam bezielt Cambuur om dit soort plakken onder de pers te weten? En bij de spelersbus staat Seruki. En Seruki die staat er mij 12 3 vreun. En daar staan dan ook weer een paar fans bij die het worden mij hem haar. En dus Sarah, CGM, Sarah is het bij Volendam eigenlijk helemaal net. dat is dus de conclusie. Dan moest ik van een boot steen waarvan ik dacht, ik kun je net steen. Want als ik je steen ga naar de meesten achterlangs die stoten dan zien mijn statief onder het weer een Is kutplak. in die klaaikamer bij Volendam is misschien. Voordat we verder klaaien, ons eigen ongenoegen. Bij Go Eagles gebeurt het trouwens ik dat op datzelfde plak der boeten. Maar dat binnen stewards, die sturen al je supporters sturen die fot. En dan is het rustig. En dan nee, maar dat wat ik de verschil van Cambuur won, Lajan. Het plak werd wij stieren, werd ik eerst stieren met Bosgaard en met de skiersjochter. Daar wie een stewards bij, die houden dat nauwkeurig in de gaten. Dan de ene keer die dat misging, hebben we wat verzuimd. Dat is wel oké. Maar daar in die gracht staat het shut er echt net uit, jongens. Kom op, zees. Ik klaai in dit geval ik net over uw werkomstandigheden, maar ik klaai over die idioten die het in het stadion staan en daar Twente-spelers onder het uitschatten. Maar dan mag dat journalist die werk dwang kunnen aan door zonder invloeden van dit soort mensen die het hebben meer oren mooi bemoeid te maken. Dat is echt voor de mensen die het interviews van groot belang. Wij matten in wat we zezen in Doggen, dat komt ook wel in beeld. Daarvoor ben we er. Maar dat mat in alle rust maken werken. Je punt is makken, jongens. Ik wil verder naar de ploeg, want we zijn niet sterk al. Pascal Bosgaard en die penalty. Hè. We zijn het al helemaal niet dat het een penalty wie, want dat is al
nou eenmaal volgens de regel. Ik viel het dan wel lekker vinden dat er dan een trainer zit die dan de regels goed lezen kan, die weet wat de regels binnen en daar dan vervolgens naar handelt. Het is wel een stukje amateurisme eigenlijk gewoon. Dat zo'n Pascal Bos het dan ik dacht ze zit te screamen en te dwan op het veld. Maar ik gewoon die regels net goed interpreteert en of daarmee omgeet. Nou ja, dat wil ik nog even. Ja, het is een trainer. Het is een, hij zit jongens, er te horen. heel simpel. Trainer onder druk. Ja, de druk neemt daarbij. Nou ja, dat... En dan doe je gekke dingen. Dan doe je gewoon gekke dingen. Maar kom op, even een beetje begrip. Het is de 97e minuut. Tuurlijk. Als er ooit een wedstrijd het niet een 0-0 verzinnen, dan wie het tussen. Hier iedereen vrede mee gewoon, belangrijk punt erbij. En dan gebeurt in de 97e minuut dit. Op een manier die hoe dan echt discutabel is. Net omdat net vanwege de regels, maar wel vanwege hoe die regel in maar elkaar je zit. kan toch gewoon als trainer wel eventjes je verstaanbroeken en net dat botvieren op de Hij hier hem op het veld even rustig gedragen matten. In het interview zei hij Even bij omloeken in je eigen klaarkamer. Ja, maar in het interview zei hij geen rare dingen. Nee. Ja, maar hij zei dus wel dingen die het net kloppen. Gewoon feitelijk zoen. Ja, want dit wie gewoon een penalty. Hoe sneu ik. Maar ja, wat ik dan wil... want ik vind het is hens. Geen twijfel. En dat het de 89e minuut is verschrikkelijk spietig. Ja. Maar dat is net oors. Nee. Want ja, we hebben het nou één keer bij elkaar al hier praat. Alleen nog werd ik wel min oerkin. Ja toch? Dat hebben we toch niet. Ja, dat was je al op. Ja. Maar wat ik min oerkin is de inconsequentie. Want hoe vaak gebeurt het nog wel net? Net als mij bij Grains PSV gebeurt zo'nzelfde situatie. Ja. Daar is het net een strafschop. Door. En nou is het wel. En dat zit mij Dat is net irritant. heel lekker. Ja, nou wie er nog wel meer dat hem dwarsiert, hè? Bosgaard, hè? Nou, even jaren? Ja, zullen we het even jaren? Want hij hier wel meer punten, ja? Ik vind het foutmoment is misschien wel, dat is misschien wel het ergste. Maar eigenlijk in minuut 75 fluit hij een ingooi van ons fluit hij af. Omdat er een speler van Twente op de grond ligt. En hij laat hun weer terugkomen in de organisatie. En dan mogen we pas weer gooien. Anders wordt het een 4-2 situatie. Eerste helft 4 overtredingen van Twente. Achter elkaar, geen gele kaart. Wij hebben 1 overtreding, wat niet eens een overtreding is. En we krijgen geel. Brunet moet 2 keer geel krijgen, rood. Weet je, dus zeg maar. En we mogen nooit wat zeggen over de scheidsrechters, over de VAR. En ik zal hem ook echt inhouden, want het is ook, dat hoort ook als trainer. Hè. Dat deed je na de wedstrijd niet trouwens. Nou jawel, dat moet wel. Want dit programma voor jou is natuurlijk het meest bekeken programma wat er is online. Dus dat komt op de Nederlandse televisie gelijk. Dus ik moet me echt wel inhouden. Maar nee, dus het is een zure middag. Ja, waar die heel goede punten het is wel een punt, hè? Het is wel gewoon een punt, hè? Dat zucht zo'n Bosgaard dan heel Wat goed. een trainer is die man. Wat een trainer. Toptrainertje. Afbellen. Ik heb nog een naam trouwens. Wacht eventjes. Pascal Bosgaard. Het gaat toch niet door. We pakken Pascal. Oké, dag George. Nee, hier heb ik nog een kind. Danny Buis. Zo heb ik nog kinderen. Danny Buis. Nee. John van Schip. John van Schip. Nee. Voor mij is die vrouw Jenstig zie ik. Ja, dat klopt. Dat klopt. die Ja, maar als we nog Marco even van heel Basten. vlug, jongens. Even heel vlug. Want we zijn niet kijken. De onval, KKD-niveau. Ja, Klopt, hè? dit is niet goed. Want verder, keeper, Virginia. Nou, is oké. Ja? Ja. Prima, toch? Ja. Verdediging. Ja, is Cambuur. oké. Maar nog Is- meer keuzes in de kist voor Doken nog. Ik weer zeggen van we zetten saai van Wermerskerk. Ik vind echt van Ik vind Wermerskerk saai eigenlijk niemand in de een betere basis. voetballer. Dus, Ja, een betere voetballer. maar als, verdedigend als is het oké. Is het oké? Middenveld. Missen we molen, maar als die waarom is dat ook oké. Ja, en we hebben nou van Ik vind het eerst- Hoedemakers ik net goed, hè? Nee, maar Dit nou, seizoen, we hè? hadden wel voor het eerst Sjoen en Van Kaam en Ja. Hoedemakers. Ja. Kan Juist wel. een weekelien, zei Henk nog van. Ja. Ja, In het. Henk zei, we doen het niet en Henk is weg en ze spelen Van met... Kaam wie net de met meeste? twee. Nee, Nee, nou, absoluut ik niet. Geert en ik hier de juist nog hoe. Van Kaam die is het wel het best als hij opzij speelt. En nou ja, het wie misschien wel volle season dat Bos gaat. Hoedemakers eruit hellen. We terug Van Kaam naar de zijsgier. Ja. En net Van Kaam eruit hellen. Nee. Voor En Jacobs. dat is wel wat Cambuur dan mist. Dat hij ze beide opstelt, hè, Van Kaam en Hoedemakers. Dan mist wel de rinnende man in de diepte. En dat is Jamie Jacobs. Die Ja. beheerst dat als geen ander. Net dat hij goed is op het heden, dat net. Maar dat beheerst hij wel. Ja. Dus dat Goed, past en er wel dan bij. pakken we ook nog het bekervoetbal erbij, want we rennen al staan gewoon naar de eindtaal. Heerenveen, maar nou, Tjin, de winnaar, Harkema's de Boys Volendam, die pakken nog Volendam. Nou ja, dat is een gunstige lotting, neem ik aan. Ja, Volendam thuis. Ik nog. Zeker, zeker. Ik vond Volendam trouwens echt de eerste helft heel goed voetballen. En voor de duidelijkheid, Heerenveen spelen tussen Heel- Volendam. Ja. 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 Je kunt op meerdere manieren interpreteren. Oh, Dus sorry, uit ja. Volendam thuis. Nee, nee. Heerenveen maar thuis. Maar Volendam. Volendam spelen heel goed, heel goed. Heel goed. Ja? Ja. Een goede pesttribune. Had ik al wat verteld hoe die pesten? Niks van mij. En wat Goed stemmen zo. ze er eigenlijk? Ik vind wel... Ja, wat stemmen we? PVV? Wat is dat? Ik denk ik voor van de zie ik al. Ja? Ja, Dat zou ik zo maar kennen. ja. Trouwens, ik heb een seizoentje in Hoek. Dat is een eindfort, hè? Hoek, hè? Hoek. Ja. Ik zal je vertellen, dan zit je op een waaromreis, hè? Ja. Dan zit je
oreluren in de auto, hè? Oreluren in de auto. En dan sjost op de bordjes Rotterdam. Is wel een beetje een viroloog. Nou nee, dan is het nog dik 2 uur. Nee, joh. Goeiedag zeg. Maar goed, Maar liever dan- dat dan de perstribune van FC Volendam. Ja, dat is exact. En dan kan u nog in de treffers voor de beker. Moeilijk. Moeilijk? Ja, moeilijke wedstrijd. Want? Nou, omdat de Treffers een prima elftal is. Je hebt woen van RKC. Ja, woon van RKC. Mede koploper van de tweede divisie. Onderschat het net. Het is een voetbalbalwerk. Die het echt goed voetbal kennen. Er komt altijd wat los dat er een Eredivisieclub komt. Cambuur moet net een fout maken die de RKC maken had. Met tweede keus komen, maar dan ga je eraf. Ja. Dus de volle oorlogsterkte, als je zegt dat je de beker belangrijk vindt. Vind je het net belangrijk? Stuur maar een B-elftal. Ik vind het best, maar zeg dan net dat je het belangrijk vindt. Maar Even even een ik nou verzin. niks te zeggen, want op volle oorlogsterkte wie het zien Rijnvogels de eerste helft ik striem in. Dramatisch. Sterker nog, ik heb begrepen, Kees van Wonderen had die eerste helft de ex-jongen Van vond die Cambuur. ervan? Cambuur. Van Kees ervan dan. Dat ben ik wel blij mee. Van Kees ervan Ja, ik ben dan. heel benieuwd. Wat vindt Kees? Och, wat was die slecht. Ja, echt hè? Die was echt heel slecht. Slecht hoor, hé. Heel slecht. Dit is echt trouwens heel slecht. Heel Maar even een verzissing. Jereveen Volendam, waar je er terug? Jeetje, dat is Heel januari. januari. Ja, maar ja goed. Van Cambuur 10 tot spelen dit weekend net, hè? Nee. Nou, ik denk nee dat Brazilië wereldkampioen geworden is. Ja. En Shinky krijgt misschien wel een medaille pakt op een WK Keert Shorttrack. ze me dan al hard Keert ze? weg. Ja, Maar dan, dan- denk ik dat het 2 wordt van Jereveen. En Cambuur krijgt dus dreigt in de treffers. maar ze gaan wel terug? Ze gaan wel terug. Oké, Cambuur is dit weekend vrij. Maar is er wel wat leuks van? Ja, reetrieden. Reetrieden. Het seizoen begint. Broodbeker. Ja, Wat kwalificatie. leuk. Kwalificatie, Broodbeker. Ja. En dan is het naar Utrecht. Heerenveen. Jereveen Utrecht, ja. En dan is het weer plaatje Ik draaien. ga een plaatsje draaien, maar ik heb die vlegels, Kwartier voor vier, of jouw vier, hoe laat begint in het, het programma natuurlijk. Die maken een beetje... Geert had altijd de best scorende shows. Hè? Ik bedoel, Bos gaat het Tajon. Ja. Dus ik zou ze alle jaar luisteren. Alle jullie. Oh, ik dacht dat Bos gaat het vooral hier over de podcast. Ja, ek. Oh. Maar ek oer. Maar ek oer, sowieso. Eigenlijk in programma's is algemeen. Nou, wat ik zeg, is Kees van Wonderen. Ik vreeg naar de mening van zijn programma's. En Ja, wat vindt Nee, Kees van dat doen we Wonderen? Nee, doen we niet meer. Nou is het klaar. Dat is nou wel, dat is nou wel klaar. En wat is Heren, het man? ik heb een reunie. Mijn vriend. We gaan naar Meppelta. Ja, ik heb vriend. Ja, ze is er ook net bij trouwens. Roelof. Nee. Jongens, graag ons naar weekend. Dag.